wij komen hier speciaal Joden om in het zitten te zetten. En we zitten. Kom even voor. Kom even, Rix. Want je weet natuurlijk wel dat Rix heel persoonlijk is. En Rix die dacht al jarenlang om show en ze zou zich alle keren met de finale sturen. En dit hier weg. En volgende was sneuren. Even zo hier in de neus horen in jou. Dan zit ze op het podium, steeds haar fantastisch mooie liedjes zongen. En wij willen daar even zitten, want ik vind deze ook geweldig. Dus wij willen daar even wat gaan. En misschien sommige mensen in deze klas hebben het ook nog wel om, want wij willen daar graag de Freundschaft ombieden. Ja! Want wij hebben namelijk het Mr. Mike in de Mike. Wat leuk! Ja, van show. En het best van ooit mensen door.